benefietsactie voor FVJ Berlet. Je naast mij staat Arjen, die ziet eventjes mooi wat spul verkopen in voor de benefietsactie. Van zijn al hier. Goed verkopen. Ruud-Jan, wat is het hier trouwens? Hetzelfde als mij neem ik op. Ja, hetzelfde als hij. En dan weet je meestal warm uit. Maar een groot spektakel. Ik ben zelf toch goed hetzelfde. En waarom staan wij hier? Want hij heeft net zoveel tijd, hè? Ja, nog 4 seconden. We hebben die snits en hij is een optreden van Pieter Wilkes, Suberen. Dit is er, de Putkapel, Pickmeat. Ja. Dat weet je. Wees erbij. Wees erbij. Maar ja, je hebt al even eerste letter in dit filmpje zeggen, maar wij verwachten je een groot spektakel. Wij zijn erbij, hè? Ik zou zeggen, Hij vond het geweldig. Het is nou al hilarisch. het is nou als Pieter wat je hem er net bij weg.